Hallo allemaal, Michiel hier van Slik Over Koken. En ik ben dus 4 weken geleden begonnen met mijn experiment. Kan je buikspek dry agen, net zoals dat ik bij andere dingen gedaan heb. 2 weken geleden heb ik daar het eerste resultaat van mogen proeven. En daar kwam uit dat het echt wel ietsje toegaf aan de smaak. Het was inderdaad droger, het was wat compacter. Ik had dus inderdaad toen de buikspek in tweeën gesneden. 1 stuk heb ik weer in terug in de koelkast gelegd. Ander stuk heb ik dus inderdaad vorige keer geproefd. En nu is het inderdaad zover. We zijn weer 2 weken later. Dus laten we kijken hoe het buikspek eruit ziet. Ik heb inderdaad het idee dat er een mooiere rode kleur aan zit. Dat het nog dieper rood is. Aan de zijkanten is het wat zwartig. Hij is goed ingedroogd. Dus laten we eventjes kijken hoe zwaar die nu is. Hij is exact 444 gram. Er was al 70 gram van af. Nu komt er dus nog 51 gram bij. Dus in totaal is dit stukje buikspek 120 gram kwijt. Dus er is aardig wat vocht verdampt. Nu de buikspek eruit is, voel je meteen dat het echt gort en gort droog is aan de bovenkant. Het is zeer plakkerig aan de onderkant. Dat hadden we de vorige keer ook. Ik weet niet of je dat kan horen. Het is echt keihard. Even kijken hoe het ruikt. Het ruikt nog naar normaal buikspek. Ik ben benieuwd of hier doorheen te komen is. Met het snijden zo direct. Je hebt hier echt een heel stuk pellico. Het is gewoon echt dry aged. 28 dagen. Ik ga hem in stukken snijden. En dan kijken hoe het eruit ziet. En zoals je misschien kan zien, dit kost behoorlijk wat kracht. Tipje voor mezelf. Mocht ik dit nog een keer doen, en dat ga ik zeker doen. Misschien dan even eentje zonder huid. Want die huid is knoeperd hard. En dit is dan het resultaat. Het is nog compacter dan de vorige keer. Natuurlijk, er is nog meer vocht weg. Bovenkant ga ik er even mooi afsnijden. Onderkant snij ik er ook eventjes af. Dat is wel heel erg hard op sommige stukken. En na het snijden is dit dus wat je overhoudt. 4 echt hele kleine speklapjes. Heel veel afval. De katten vinden in ieder geval lekker. Ik heb dit ook een klein stukje geproefd van de onderkant. Ik zie niet echt heel veel smaak aan. Dus als ik morgen ziek ben of dood ben en binnenkort komen er nieuwe YouTube-films meer, dan weten jullie waar het aan ligt. Maar dit is alles. Ik ga het even opbakken en dan ben ik zo bij jullie terug. 28 dagen gerijpt buikspek. En dit is het resultaat na het bakken. Het ziet er echt heerlijk uit eigenlijk. Waar ik de vorige keer wat moeite had om het bruin te krijgen, heb je zoals je ziet hier enkel geen probleem mee. Of dat kan omdat ik anders gebakken heb. Ik bak eigenlijk altijd hetzelfde, dus dat kan ik me niet voorstellen. Of dat er misschien iets anders aan de hand is, dat weet ik niet. Maar zoals je ziet heb je hier hele lekkere bruin gebakken speklappen. Maar de vraag is natuurlijk, hoe smaakt het? Net als de vorige keer, alleen een beetje peper en zout erop. En nu proeven we maar. Oké, hier kan ik maar 1 ding van zeggen. Verschrikkelijk lekker. Dit is echt zo ongelooflijk lekker. Je moet letterlijk even wachten, maar dan heb je ook wat. Het is mals, het is sappig. Omdat hij nu iets bruiner is van de buitenkant, is hij wat krokanter ook. Ik denk dat ik misschien de vorige keer toch iets te laag vuur heb gebruikt. Maar man, wat is dit lekker. Snel nog even proef. Dit had ik niet verwacht. Ik dacht dat het de... Sorry, even de stomme kap uitdoen. Ik dacht dat het de vorige keer al super lekker was. Dit is lekkerder. Wat ik wel merk, het is ook wel een stukje taaier. Je hebt wel wat stukjes erin zitten. Vooral het vet, zeg maar, dat is zo uitgedroogd. Dat is wat taai. Misschien als je dat in een sous vide zou doen, wordt het weer wat malser, om het zo maar even te zeggen.
Maar zo zeg maar in de pan, het is wat taai. Maar de smaak, het is niet te beschrijven. Het is wat sterker. Het is wat... Is het sterker als de vorige keer? Jawel, maar anders. Het is niet... Het is eigenlijk niet uit te leggen. Het is namelijk aan de andere kant ook weer heel erg mals. Maar sterk van... Ik raaskal echt door elkaar heen. Dit had ik niet verwacht. Dit is echt heel lekker. Dus ga ik dit nog vaker doen? Jazeker. De volgende keer ga ik dus inderdaad geen huid erop doen. Kijken of dat nog inderdaad invloed heeft op de smaak. Maar als je mij nu zou vragen, wat is lekkerder? 14 dagen of 28 dagen gerijpt buikspek? Absoluut 28 dagen. In ieder geval, experiment absoluut geslaagd. De conclusie. Het is niet uit te leggen wat een verschil dit maakt. Ik kan echt iedereen adviseren. Ga naar drya.nl, D-R-Y-A.nl. Bestel daar een paar van deze zakken. Koop een stuk buikspek met of zonder zwoerd. Daar gaan we natuurlijk de volgende keer achter komen of dat nog iets uitmaakt. Stop het 28 dagen in je koelkast. Misschien kan je het zelfs langer doen nog. Dat ga ik ook de volgende keer proberen. En je weet niet wat je proeft. Het is zo radicaal anders dan dat je gewend bent. Het is niet uit te leggen. Dus dat ga ik ook niet proberen. Dit moet je echt zelf proberen. Vind mijn filmpjes net op. Druk even op die duim omhoog knop of word lid van mijn YouTube kanaal. En als je op het belletje drukt, krijg je meteen natuurlijk weer door wanneer ik iets upload aan experimenten of keukengerei of wat dan ook. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken en later!